Nou, je kan zien dat het hier vrij droog is, want normaal zou je al je water staan, wat we normaal joggen bij dit soort percelen. Nou, dit soort plakken is naar omstandigheden heel droog en volop gelegenheid om het te bewerken. En dat bewerkjen gebeurt dan ook volop. Gewoon waar rint het wetter je haast bij de squon in, maar Jood kan de trekken van Staatsbosbeheer zonder al te volle moeite zijn roentje dwaan. Een mooie opstekker voor een natuurorganisatie. Op dit moment in de tijd van oogsttijd is dat voor ons heel mooi, want dan kunnen we echt dus veeltjes bewerken die we bewerken moeten. En dat jij ik meer een stukje beheer en dan speel je dit soort waarsomstandigheden, die speel je wel in de kaart. Ben er ook wel eens simmers dat het krap on is dat je hem dit wel meer kennen? Nou, dat gebeurt wel. Het gebeurt eigenlijk iedere keer dat wij perceel steen laten maken, dat het te wierd is. De trekker die het werk docht is speciaal inrichten voor het werk op de kwetsbare groen. De dikke banden en het lichte frame zorgen je ervoor dat de machine net verst rint. Doch helpt de droogte van deze week een ekbot mooi. Je kan gewoon terugwerken, je gaat net op aan het hout. Als het echt een heel wierd hier is, dan doen we dat gewoon met een eenasser. En heel iets meer machines is dat. Daar mag je gewoon achteraan rennen. En die had, daar kan je, als echt het wetter erop zit en het is heel wierd, dan kun je er nog meer mee. Dus de droogte maakt het je werk makkelijker? Ja, absoluut. Ja. Maar droogte, zoals wij die nou hebben, brengt vaak ook risico's en problemen mooi. Het Ameland had bij Gelieks al een smokeverbod insteld. Maar dat liep het in Zuidoost-Friesland voor eerst nog net nodig. Voor de heugere delen, en dat denk ik hier in Zuidoost-Friesland dan een beetje zo'n heide en de bosgebieden, kent dat wat problemen, ja, maar dat valt momenteel nog op mij. Het is dat de BM bijvoorbeeld, die staan helemaal in blad, die vallen straks weer af. Zanddroogte momenteel past de natuur beter dan bijvoorbeeld in het varje dat alles vocht opnemen moet. Dus momenteel even droog, het is net zo slim, het is wel mooi zo. Het min smiet Staatsbosbeheer ook financieel nog wat op. Al het extra gas kan verkocht worden om bioboeren. Het is de verwachting dat dit hier alle wierte percelen ompakt worden kunnen.